We hebben de roedel van de excursie even achter ons gelaten. En zijn nu in dit gedeelte van het Weerterbos. Want Frank, jij wilde ons hier naartoe hebben. Ja. Waarom? Ja, klopt. Kijk eens wat imposant. Kijk eens wat de edelherten met hun gewei hier gedaan hebben. Ja. Als je zo ziet, ook de hoogte, zeg maar, dan zie je ook echt, zeg maar, dat het met het gewei gebeurd is. Ja, waarom doen ze dat dan? En hele diepe krassen. Ja. In eerste instantie om indruk te maken, zeg maar, op de vrouwtjes, op de hindes. Ja. Dus om te laten zien van, kijk eens hoe sterk ik ben. Kijk eens wat ik kan allemaal. En natuurlijk ook om te oefenen. Dus noemen we ook een soort oefenboom, zeg maar, voor het vechten. Van als ze dan tegen elkaar moeten komen. Stel dat ze een keer met elkaar moeten vechten, zeg maar, dan hebben ze al een idee, zeg maar, het gevoel zo van, hoe moet ik met mijn gewei omgaan, hoe kan ik het allemaal het beste doen. Voorzichtig, hè? Ja. Hier kun je zien wat ik erachter al vertelde, zeg maar. Ja. Heel stuk lager, zeg maar, de bast helemaal eraf geschuurd. Maar niet die diepe kervingen eigenlijk van de stokken, zeg maar, van het gewei. Dit wordt dus gebruikt, zeg maar, om het bastgewei af te schuren. Ja. Het gewei is dan nog een beetje gevoelig, het gevoel gaat er bijna af. En dan doen ze dat veel voorzichtiger. Ja. En ook lager, dat gaat heel rustig en langzaam. In de serie schoonheidsspecialisten. Modderpoel voor de edelherten. Ja, modderpoel voor de edelherten, zeg maar. In de vaktaal noemen ze dat zoelplaats. Zoelplaats. Zoelplaats, Zoelplaats. ja. Daar gaan ze dan in staan en dan besproeien ze zichzelf, zeg maar, met hun eigen urine. En dan gaan ze daarin lekker in rollen en wormen en noem maar op. Want bij het edelhert is het zo, zeg maar, zo te harder dat hij stinkt, Oké. zo te beter valt hij bij de vrouwtjes. Ja, dan moet ik Dus daar niet meer worden thuiskomen, laat ik het zo zeggen. Ik zou het niet proberen, Oké. hoor. Nee, ik zou het niet doen. In dat wilgestruweel, dat zie je ook eigenlijk aan de hoogte waar de blaadjes afgevreten zijn. Dat is Ja. er helemaal vanaf. Hier houden ze zich graag op. Ze hoorden ons. Ja, de herten die hebben ons sneller in de gaten als dat wij de herten in de gaten hadden. Ja. Dan kiezen ze eieren voor hun geld en zijn ze weg. Ja. Dit is een stuk van 150 hectare. Helemaal omrassig dat ze, Helemaal dat ze omrasterd. niet weg kunnen. Dat ze niet weg kunnen. Dus ja, noem het maar gehouden vee op dit Ja, moment. ja. Maar ze lopen wel in 150 hectare, een vrij Ze hebben de natuurlijke... ruimte. Hè. Het is Ze geen, hebben de het is ruimte. geen dierentuin. Hè. Ze Nee, hebben nee, wel nee. echt wel de ruimte. Ze hebben echt wel de ruimte. Ja. En dan om de mensen te laten wennen, zeg maar, de omgeving te laten wennen aan de edelherten. Maar ook om alle voorzieningen, zeg maar, de afrastering van de A2, de ecoduct, schaderegeling eventueel met de landbouw en noem maar alles op. Ja. En op dit moment, zeg maar, hadden we gehoopt, zeg maar, dat de edelherten dus al vrijgelaten zouden kunnen dat de worden. ras zouden weg Dat de kunnen worden rasters gehaald. weg zouden kunnen worden gehaald. Ja. En dat ze dus de vrije loop hebben eigenlijk. Ja. En de kampen konden bestieren, om het zo maar te noemen. Ja. Maar dat is tot hedendaag nog niet gelukt, helaas.